De lokale omroepen Radio Texel, Omroep Zilt en RTV NOF zullen geerwerkje voor betere journalistiek in het Waadgebied. Zo jocht je daarom de Waddenomroep op. Deze geerwerking die komt voort uit de vorming van de streekomroepen, de professionalisering van de lokale omroepen in Nederland. Vanaf 2028 binnen 80 streken die een lokale omroep hebben, waarvan de Wadden een van deze streken is. Nou al binnen de treien omroepen elk in haar eigen uitstuurgebied dwaande mij nijs van de eilanden. Het is zeker een logische samenwerking. Alle treien omroepen zijn al actief op de eilanden. Waarvan Radio Texel de enige officiële status lokale omroep had voor Texel. En Omroep Zilt en RTV NOF had het nog net voor de Orenfjouwereilanden. Het wachten is nu op een officieel besluit van het Commissariaat voor de Media. Maar de opbouw van de Waddenomroep is al los. Nou, het publiek in zeer binnenkort al dingen vernemen. Wij proberen op online en met radio al vrij snel te starten. Radio Texel is op dit moment al gewoon met hun radioprogrammering in de loft. En daarna heeft de website zeer binnenkort in de loft zet. Maar vanaf 1 januari 2026 hopen we officiële licentiehouder te worden voor het gebied de Wadden.